Vandaag voor SC Heerenveen Toto steken we over naar Technion Adviseurs. Vorige keer heeft Friesland Lease maar liefst 5 punten gescoord. Twee sponsoren staan aan de kop, Krieke Klune en Grauw en Egon Dijkstra Hamilton Bright Snake met 7 punten. We gaan nu kijken of Ronald Spoelstra beter kan doen. Ronald, goedemorgen. Hey, goedemorgen. Voor mij een thuiswedstrijd. Let even oversteken. Ja, dat is inderdaad mooi dichtbij voor jou. Hè? En ik kijk elke dag Technion Adviseurs. Wat houdt dat precies in? Ja, nou, we zijn een ingenieursbureau. Misschien moet ik je meenemen naar boven, dat we daar even verder kunnen praten over wat we hier allemaal doen. Prima. Nou, gaan we dat doen. Het is een ingenieursbureau. Het is mooi dat je naar vraagt, want ja, op zich doen wij ons werk redelijk anoniem. Maar als ingenieursbureau, landelijk actief, met vestigingen in Heerenveen, onze hoofdvestiging, Almelo, Amersfoort en Breda, doen wij in heel Nederland installatieadvisering voor gebouwgebonden installaties en hun opwekkingsinstallaties. En ja, zoals jij weet, steeds meer techniek in gebouwen, verwarming, koeling, moderne dingen als ICT, beveiliging, etc. En wij doen daar advieswerk voor. Maar wat ik begreep ook, dat jullie ook dus SC Heerenveen Stadion en de Sportstad ook advies hebben geleverd. Ja, wij hebben altijd ondersteunend advies gedaan, ook voor de realisatie van Sportstad Heerenveen. En zelfs nu voor het management van het beheer en onderhoud hebben wij een 4-jarig contract weten te tekenen om het onderhoud te managen. Het technisch management. Is dat ook de binding met Heerenveen, dat jullie sponsor zijn bij Heerenveen? Onder andere, we zijn vanaf de start van ons bedrijf 2004 zijn we altijd lid geweest bij SC Heerenveen. En zelfs voor die tijd toen we nog in loondienst waren van toen nog ingenieursbureau Oranjewoud. Dag en nacht betrokken bij het stadion, klopt, en de club. Het is zo dat wij naast de reguliere ingenieursadvieswerk voor installaties ook een afdeling bouwfysica hebben. En bouwfysica, de bouwfysische eigenschappen van een gebouw, daar is Melvin van Kamp, onze collega, met berekeningen, tekeningen en analyses bezig. Ook bijvoorbeeld brandveiligheid, geluid, maar ook inderdaad het dampdicht zijn van een gebouw. Dat zijn allemaal eigenschappen die in een gebouw geanalyseerd moeten worden of het technische aanpassingen vraagt of niet. Dus dat is wat Melvin. Dus dit is ook toegepast ook in het stadion en Sportstad? Daar wordt ook inderdaad naar de bouwfysica gekeken, klopt. Zitten daar problemen, lekverliezen, maar ook inderdaad zaken die de constructies kunnen beïnvloeden. Hè, doordat het door dampspanning op een gebouw. Duidelijk verhaal, heel veel technische verhaal van mij. Nu is het tijd voor de Toto. Ja, maar dat ga ik niet alleen doen. Mooi. Wie gaat dat doen? Dat gaat mijn collega Henk Waslander doen. Ik ben heel benieuwd naar. Henk. Ja. Ronald durft er niet aan. Nee, hij zei van, dat mijn pakje aan niet, dus ik waag me niet aan. Ik wil graag jou de pompenpletjes overdragen. En ik zou zeggen, brand maar los. Brand maar los, de Toto. Nou, het is een heel mooi plaatje volgende week, denk ik, met fantastische wedstrijden erbij. Maar bovenaan beginnen, denk ik, AZ, PSV. PSV winst. Heracles Almelo. Verrassing, denk ik. Gelijkspel. Vitesse Willem 2. Nou, Vitesse die pakt de laatste weken gewoon weer punten. Ondanks de slechte wedstrijd en een matige wedstrijd tegen Heerenveen. Gaan voor de winst. Excelsior Groningen. Nou, het plaatje was van de week natuurlijk met Excelsior 1-3 bij Twente. Ik denk dat ze dat door gaan zetten. En pakken de winst tegen Groningen. ADO Den Haag. NAC Breda. Nou, echt zo'n wedstrijd. Ja, zeg het maar. Drop of drop, drop denk of, ik. Ik denk het ook. Meneer Wang die wil puntjes en die willen we nog een keer zien juichen. Kan hij ook een keer weer meetrainen. Ja, dan hebben we natuurlijk de match. Zondagmiddag. Zondagmiddag. Half 1 in het stadion van Cambuur. Wedstrijd van de Cambuur, Heerenveen. Ja, wat denk je van mij? Ik denk altijd winst natuurlijk voor Heerenveen. Dat denk ik ook. Ronald? Nou, ik denk het niet. Ik denk dat het sowieso een gelijkspel wordt. Ja, ik... Okay. Zoals je weet sponsoren we zowel bij Cambuur als bij Heerenveen. En ik ga voor een gelijkspel. Ik schuif hem niet, dan moet je dat doen. Nee, we gaan ook niet schuiven, dus hij blijft gewoon hier staan. We gaan het zien. PEC Zwolle, Go Ahead Eagles. PEC Zwolle die zal deze week denk ik zich gaan herpakken en de winst gewoon veiligstellen tegen Go Ahead. Utrecht-Dordrecht. Ja, ik denk dat Utrecht toch thuis de punten wel pakt tegen Dordrecht. Ajax Twente. Ajax zal hem moeten winnen. Dus ik denk dat Ajax gewoon thuis in de Arena wel gaat winnen, dat denk met ik wel. Met Deli erbij, hè? Ja, dat denk ik wel. FC Leeuwarden, Wildervank. Dat is een bonuswedstrijd, Is een bonuswedstrijd. En die, volgens mij krijgen we ook dubbele punten daarvoor, als we die goed hebben. Ja, absoluut. En goed, FC zit ook in de hoek, denk ik, waar het wel iets beter zou kunnen. Altijd gaat om de resultaten. Maar goed, we zijn de sponsor. En ik denk, als sponsor moet je altijd gaan voor de
winst. Absoluut, absoluut. Dus FC gaat winnen. Gaat de puntjes pakken. Dus. Dat zou mooi zijn. Deze ja. Die zetten we hierop. Een 1. Ja. Oh, wel een aardige variatie. 2x2 en 1x3. Ja, maar weinig gelijkspel dus. Hè? Ja. Bedankt. Graag gedaan. Dankjewel, Ronald. Heel bedankt, hè.